aanwezigheid te komen. We zijn naam te prijzen voor wat hij doet in jouw leven. Neem deze kans om jouw dankbaarheid in nooit te tonen. Dat hij deze dag voor jou heeft gestart. Dat hij voor heeft gekozen om jou vandaag wakker te maken. Jou de kracht te geven om hier aanwezig te kunnen zijn. And your faithfulness each day. I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give. But I'm thankful for your mercy. And I'm thankful for your grace. And because of how you poured out yourself, I've come to sing this song while in praise. Oh Baba, oh Ga door. Neem deze oefening tijd om de Heilige Geest erbij te roepen. Betrek zijn Heilige Geest in dit moment. Betrek zijn Heilige Geest in dit moment. Betrek zijn Heilige Geest in dit moment. Vraag dat zijn aanwezigheid met ons mogen zijn in dit moment. Dat hij in het midden van ons mogen zijn. Want zijn woord zegt, waar 1 of 2 samenkomen, daar is hij aanwezig. Dus in dit moment wil ik vragen van ons Heer. Ik wil vragen van de kerk, dat wij zijn aanwezigheid vragen. Dat we vragen van de redder wat de Heer voor ons achter heeft gelaten. Dat hij nu in dit moment zijn aangezicht mag vertonen. Dat hij zijn kracht mogen vertonen. Dat hij ons mogen laten zien dat hij nu aanwezig is. En dat hij altijd aanwezig is. Dat waar ook wij ons bevinden, dat zijn geest met ons is. Daarom wil ik vragen van ons,
j'aimerais bien vous demander dat we vragen van de Heer dat zijn Heilige Geest hier mogen komen. qu'on puisse demander l'Éternel pour le Saint-Esprit. We bidden in de naam van Jezus Christus. Oh, God, ik bid dat u aanwezigheid hier met ons mogen zijn. We zijn hier niet gekomen voor de gezelligheid. We zijn niet hier gekomen voor een of andere avond. Maar we zijn hier voor jou gekomen, Vader. We zijn hier gekomen omdat we jouw aanwezigheid met ons willen hebben. We zijn hier gekomen omdat we van u willen heren, Vader. Dan willen we dit vandaag vragen, Heer. Dat u ons willen mogen komen in de naam van Jezus Christus. Dat u ons naam hadden, dat uw aanwezigheid in ons midden mogen komen in de naam van Jezus Christus. Heer, dat u verdeeld in ons midden mogen komen. Dat u zich mogen betonen in de naam van Jezus Christus. O Heer, dat we het vaak dat u aanwezigheid hier mogen zijn. Dat u ons mogen overvloeden. Dat u ons mogen overvloeden en ons mogen beschermen. Bezorgen in de naam van Jezus Christus. Dat we ieder wat niet van u is. Dat u... Je bent hier aanwezig, Vader. Yeah.
le temps de nos vraies personnes sur la maison de la sacrifier. On va donner la gloire, donner la gloire, glorifier le Dieu. Tu l'as aimé quand tu ne le savais pas. Tu l'as aimé quand tu ne pas réalisé. Mais il est présent dans ce moment. Et je vous demande de le glorifier. Et je vous demande de lui donner la gloire que nous dat je beseft hoe almachtig hij is. Hij die de blinden laat zien. Hij die de schepper is van alles dat jij om jou heen hebt. Hij die jij en ik heeft gecreëerd. Ik wil dat je beseft hoe groot zij is. Ik wil dat je beseft hoe almachtig hij is. Hij die jou uit de diepte van de duisternis heeft getrokken. En jou heeft verheven tot het licht. En jou tot de dag van vandaag nog steeds draagt. En heeft gezegd, jij behoort tot mij. En zal altijd tot mij behoren. Ik wil dat je die God prijst. Want hij heeft jou gezien. Wanneer deze wereld jou niet wil zien. Hij heeft jou bevrijd. Hij heeft jou bevrijd. Wanneer deze wereld jou vast wil binden. Hij heeft gezegd, jij bent het waard. Wanneer alles om je heen zei, je bent waardeloos. Ik wil je dat je beseft. Ik wil dat je beseft dat die God, die was, die is en die zal zijn. Ik wil dat je die God gaat prijzen in dit moment. Ik wil dat je die God begint te prijzen in dit moment. Dat jij zijn naam verheft boven alle namen. Want deze God die wij dienen is een almachtige God. En er is geen andere God die evenwijdig staat als hem. Er is geen andere God die even groot is als hem. Er is geen andere God die geprezen zal moeten worden zoals hem. Dus ik wil dat in dit moment dat jij zijn naam verheft boven alle namen. Vergeet alle druk die jouw leven is. Vergeet alle pijn dat je doorheen hebt gestaan. Maar besef in dit moment. Wees aanwezig in dit moment. En prijs hem. Want hij is goed. Hij is goed. Prijs hem in de naam van Jezus Christus. O Vader God, ik wil u danken, Heer. Voor hoe groot u bent, Heer. Ik wil u danken, Vader God. Voor hoe almachtig u bent. Dat u ons altijd hebt verheven en ons hebt aangenomen als uw kinderen. Vader God, ik dank u, Heer.
Ik prijs uw naam in dit moment voor hoe almachtig en hoe krachtig en hoe consistent u zich blijft bewijzen. Ook al is dat niet van u gevraagd, ook al is dat niet van u vereist, maar u blijft zichzelf bewijzen. U blijft zich bewijzen in onze levens. En ik wil u prijzen voor dat, Heer. Ik wil u prijzen voor hoe u zich bewijst in mijn leven, Heer. Dat u mijn leven heeft omgekeerd, Vader God. Ik prijs uw naam, Vader God. Want ik was verdwaald en u heeft mij gezien. En ik was op het rechte pad, Vader God. En ik prijs uw naam daarvoor, Heer. Dat is mij heeft gezien, Vader God, wanneer ik was verdwaald. Dat is mij heeft gezien wanneer ik in het duisterland overal was, Vader God. En dat u mij heeft gebracht tot dat, Heer, Vader. En ik prijs uw naam daarvoor, Heer. Ik prijs uw naam daarvoor, Heer. L'agneau assis sur le toit, et plus encore, je dépose ma vie, c'est tout entière, je m'en c'est un choix, ne finira jamais. À jamais, je laisse
God is fantastisch. Dieu est merveilleux. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Is die God goed? Est-ce que l'Éternel il est bon? Is jouw God goed? Est-ce que l'Éternel il est bon? Amen. Als jouw God goed is, wil ik nog een applaus voor de Heer. Si l'Éternel est bon, il y a plus Ja, die God is zeker fantastisch. L'Éternel il est merveilleux. Dat is een God die trouw is. Il est fidèle. En voor zijn getrouwheid Et pour sa fidélité, wil ik dat we overgaan tot hem prijzen. j'aimerais bien qu'on puisse le louer. Psalms 150 spreekt over het prijzen van de Heer. Psaume 150 parle de Door het prijzen van de Heer. louer l'Éternel. Prijzen met tamboerijnen, Louer avec prijzen met fluiten, met drumstellen, avec les drums, met alles dat je hebt. avec tout ce qu'on a. Dus in dit volgende etappe wil ik dat je met alles dat jij hebt, Dans cette nouvelle étape, met de, on veut avec tout ce qu'on a. met de gezondheid die God jou heeft gegeven, Avec la santé qu'on a reçue de l'Éternel. met de handen, Avec les mains, met de stem, avec la voix, met jouw lichaam, alles wat jij hebt, avec tout ce qu'on wil a. ik dat je die God gaat prijzen. On puisse être- Want ik weet dat je danst. Parce qu'on sait que Ik vous weet dat dansez. je danst. On sait que vous dansez. Maar je doet het niet hier. Mais vous ne le faites pas ici. En ik vraag me af waarom. Et je me demande pourquoi. En ik vraag me af waarom. Et je me demande pourquoi. Want in het huis van de Heer, Dans la maison de l'Éternel, die alles voor jou doet, il fait tout pour nous wanneer je het vraagt. quand on les demande. En hij vraagt één ding voor hem, voor jou. Et il nous demande une seule chose, Dat je hem erkent. qu'on puisse les reconnaître. Dat je hem erkent Qu'on puisse les reconnaître voor wie hij is pour qui il est en voor wat hij doet. et pour ce qu'il fait. Dus de volgende etappe Donc dans cette nouvelle étape, wil ik die erkenning zien. j'aimerais bien voir cette Ik wil het reconnaissance zien in jouw dans. dans votre façon de Ik danser, wil het zien in jouw zang. dans votre façon de Ik wil chanter, het zien in jouw fluit. dans votre façon de Ik wil siffler, het zien in jouw klap. dans votre façon de Dus als jij applaudir. stil zit, Donc si vous êtes, als jij niet beweegt, si nous vous dan betwijfel ik of die God er is voor jou. je doute si l'Éternel Dus est là. laat mij niet twijfelen. Donc ne nous faites Want ik pas wil niet douter. twijfelen. Parce qu'on vous on Want veut ik pas geloof douter. Parce que nous on croit dat die God in jouw leven is. que l'Éternel est dans notre vie. En dat We are the chosen generation. We call for the show His excellence. All night we're crying for life. God is giving me, and I know who I am. We are a chosen generation. We call for
we moe? Pourquoi on est We fatigué? zijn het huis van God. On est dans la maison de We zijn aan het l'Éternel. prijzen. On est Dit is loué. het eeuwige feest. Dit is het eeuwige feest. C'est une fête éternelle. Dit is wat we voor eeuwig zullen doen. Ça, c'est qu'on va faire Na pour dit l'éternité. leven Après cette heure, is dit het enige wat komt. c'est la seule chose qui va. Vieren, dansen, zingen. Dus bereid jou voor. Want het huis komt eraan. De eeuwigheid komt eraan. En dit is het eeuwigheid nu. Kom op, maar nog een dansje. Kom op, nog één dansje. Ensemble, louons les seigneurs, les vivants. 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 Halleluja. Ik heb gezien dat we echt in vuur staan. Ik heb gezien dat we echt in vuur staan. Et on est vraiment dans en feu. Amen. On a vraiment brûlé. Kijk, onze God is een goede God. Maar hij is ook een